Het Zonnewoud komt op een open plek in het bos bij Horsterwold. Een gebied dat eigendom is van Staatsbosbeheer. Het wordt voor 25 jaar in bruikleen gegeven aan Sunvest, een bedrijf dat zonneparken bouwt en exploiteert. Je gaat straks een combinatie zien van zonnepanelen en wandelpaden. En in het midden van het terrein komt een half voetbalveld, er komt een picknickheuvel. Dus het wordt een combinatie van techniek en natuur. De zonnepanelen moeten op verschillende hoogtes komen, zodat je er niet alleen langs kunt wandelen, maar soms ook onderdoor kunt lopen. En dat maakt dit park volgens de ontwikkelaars anders dan andere zonneparken. Over het algemeen hebben we zonneparken, daar zit je een hek omheen en af en toe een excursie. Maar er mag niemand opkomen. En hier kan dat juist wel. Het plan voldoet aan de wensen die Staatsbosbeheer stelde aan de ontwikkeling van het gebied. Dat al grotendeels een open ruimte in het bos was. Het is een gebied wat zo'n 10 jaar geleden getroffen is door een storm. Wat er toen de tijd aan bos, aan bomen stond, is eigenlijk verdwenen. En eigenlijk is daardoor één grote open vlakte geworden. Die zich er uiteindelijk prima leent voor een nieuwe ontwikkeling. De natuurbeheerder wilde graag een park waar ruimte is voor duurzame energieopwekking. Maar ook voor natuur, recreatie en educatie. Staatsbosbeheer heeft binnen Zeewolde een 7-tal locaties aangewezen als ontwikkellocaties. Van groot tot klein. Een van de grote locaties ligt hier achter ons. Die blijkt geschikt te zijn voor zonnepanelen. Staatsbosbeheer wil graag bijdragen aan een duurzame ontwikkeling van onze omgeving. Wil graag bijdragen doen aan de energietransitie waar die mogelijk is. Dat is een taak van Staatsbosbeheer. Dus Staatsbosbeheer heeft in overleg met Sunvest gekeken. Kan het hier? Sunvest is een specialist op dit punt. Die zegt dat kan en dan zegt Staatsbosbeheer. Dan gaan we daar binnen de grenzen in mee. Het Zonnewoud gaat waarschijnlijk over 2 jaar open.